Disclaimer, deze video is al enkele weken geleden opgenomen. Ondertussen heb ik al 2 Pikachu's gevangen en zet ik al dus levels hoger dan nu. Dus ja, hier zit ik nog maar een level 6 en had nog geen Pikachu en nu heb ik er al 2. Oké, kijk maar, doei. Hola mensen, mijn naam is Emilio. Ik neem die vlog over vandaag. We zijn hier met Maro, Elias en de Nomar. En natuurlijk, Boken is er ook bij vandaag. Ah ja, dat is haar YouTube, maar snap je? Ah ja, wij zijn 16 jaar. We gaan nu naar Beheinenhof. Naar Begijnenhof, jongen. Wij zijn van Antwerpen, wij. Weet je wel dat? Antwerpen for life. We hebben een arm de pijn door die camera. Zeft. Ik heb een Pokémon gevonden, precies wat een vogel. Wat heb jij gevonden, Bo? Het was een zeldzame Pokémon, het was een derde. Ja, mensen moeten allemaal naar Kortrijk komen, want ik heb hier mijn Pikachu gevangen. In Begijnenhof. Het is Pikachu? Ja. In dat park waar we nu naartoe gaan. Man, ik ga Pikachu vangen. Als ik die niet vang, wat gaan wij doen met Bas? Er geen Pikachu zit? Ik brand heel die stad hier plat, oké? Fuck deze buurt en als ik die hier niet vind. En Omar, wat vind jij van Kortrijk? Mooi. Als je grote kind gaat, kapot gang met dat, jongen. Dat is mijn maat. Dat is mijn maat. Met dat pony mee. Zijn we al allemaal Pokémons aan het zoeken? Zitten er daar Pokémons? Ja, zitten. Oké, kom. We hebben Pokémons gevonden, mannen. We zijn op zoek naar Pokémons. Oh my god, ik had die nog niet. Ja, waarom? Wacht, je zit op je tet. Zit op mijn tet? Je zat op je tet. Kijk, dus die mensen die hebben niet geactiveerd dat Pokémons naar hier komen. Zeg mannen, mag ik eens iets vragen? Wat voor Pokémons hebben jullie allemaal al gevangen? Vandaag al heel de week. Gewoon de beste die jullie hebben, de beste. Ferro. En kun jij die eens laten zien? Ik heb een Pidgeot ook al, maar die heb ik geëvolueerd. Ah, ik heb er al 3. Dat is mijn Ferro dat ik gevangen heb. Level 5. Dus deze, die vogel hier, als hij inzoomt tenminste. En dan een Pidgeot. En speelde je dat veel? Oh, niet zoveel, nog niet zoveel. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god, stop fucking lying. En wat is uw beste meneer? Pidgeot, 501. Dat is al een beetje sterk, hè? En die van nu, die gaat de sterkste of? 500. Oh, fuck mee. Is er hier iemand van die mensen hier die nog een sterkere Pikachu heeft als 580? Niemand? Niemand een sterkere? En is onze maat hier de winnaar, hè? Ja, maar deze hier, dat is een freak, hè, man. Die doet niks anders, hè. Die gaat speciaal herlaatkaarten halen met internet voor dat te spelen, hè. Dus we krijgen die soms zelf niet buiten. Zijn jullie ook Pokémons aan het vangen? Je ziet mensen Pokémons vangen, dat is er groot en klein. Meneer, kan u eens zeggen welke Pokémon is een beste dat je al heeft gevangen? 500, van 500 aan 1, maar... De Hypno en de Vilplum of zoiets. En een Porygon. Ik heb die ook. Ja, ik ben hier precies de enige die hier nog maar in level 5 zit, dat nog niet. Nee, ik zit ook in level 5, maar bijna in 6. Deze kan dat spel niet spelen. Mogen wij eens zien bij u, mevrouw? Ja hoor. Van mij? Iedereen speelt dat hier, hè? Ik heb er niet. Dat is ook goed, hè? Ik weet het eigenlijk, je gaat dat goed. Wow, dat is een Nee, veel. Weet je kunt... Eigenlijk, ik vind Pokémon ook al een goed spel, want eerlijk gezegd, Bo, vind jij dat ook niet? Ik vind dat een goed spel. Ja, maar nee. Ik ging er vorige week een video over maken, maar... Maar nu ben ik dat aan het doen, hè. Nee, ik ga daar nog mijn eigen ervaring, want ik heb bijna een ongeval gehad door Pokémon. Het heeft mijn bus bijna omver gereden. Ze is blond, hè, mannen. Ze is blond gezien, hè. Blauwe ogen, een pure Oké, maar je ziet, Pokémon, dat brengt ook mensen samen, zoals je ziet. Ik heb hier al een paar nieuwe mensen leren kennen. En daar heb ik ook nieuwe mensen leren kennen. Zijn jij ook Pokémons aan het vangen? Mogen we ook eens zien wat uw beste Pokémons zijn? Mijn beste. Ik heb hier een 344 CP Pidgeot en hier een 244 CP Rattata. Welk level bent jij? Nu 7. Let wel op, hè. Geen copyright strikes krijgen. Op je video's. Ik heb nog geen strikes. Yo, I'm a gangster. Yo. Wat is dat? Als je er 3 hebt, wordt je kanaal verwijderd. Waarom zou ik een strike krijgen? Je kunt alles aan krijgen van Randy's. Wat Ryan doet, kan ik zijn mullen slaan. Je heeft toch internet? Nu subscribe, nee nu hè. Hoe noem het? Bo Bassen. Stom dat ik erop kom. Ja. In uw video. Ja?
Oké. Kijk, zeg nog iets speciaals. Zeg, SO. Shoutout, die heeft hem net gesubscribed. Shoutout SO naar de mama. Je moet dan altijd zeggen, mama I love you, zegt hij. Mama, I love you, hè. Wil jij ook eens zeggen? Ingetje. Love you. Mijn mama, ik hou ook van u. En heb je dat illegaal gedaan of gewacht tot dat uit was in België? Ik kijk wat. Jong. En bo, lukt het een beetje. Ja. En hebben jullie vandaag al veel Pokémons gevangen? Ja, toch wel, ja. Echt wel. Nicki Minaj is dan een Pokémon. Ja. We gaan niet veel CP, hè. Maar nee, ik speel dat nog maar net, hè. 22, maar oeh. Waardeloos. Ja, Wat jij zomaar doen, zit jij zomaar waardeloos? Zei je daar al? Zeg eens iets, een beetje stil. Iets, Ja, een beetje maar stil. ik ga... LOL! Ik kan hem aanbouwen. Zijn jullie ook Pokémons aan het zoeken? Ja. Ja, wij zijn ook Pokémons aan het zoeken. Ervoor gaan, hè mannen? Bo denkt dat ik haar camera ga stelen. Zink ik eruit als een duivel of zo, mannen? Emilio, je moet me net zo zeggen. Zo is het mogelijk. Hey, het is ik. Hey, het is ik. Ga ik proberen om eens Vlaams te praten? We gaan nu nog. Vanaf nu gaat Antwerps eruit. Hallo, Hartberg. En dan ga ik een beetje praten als Bo, hè? Bo, ken ik dat goed? Nee. Vang jij ook Pokémons? Nee, man. Nee, man. En waarom vang jij geen Pokémons? Inderdaad, dat vind dat niet zo leuk. Felix! Ik ga nu geen pijn doen, ik beloof het. Dat is 8 jaar en die speelt dat Pokémon. Dat is kunnen, man. High five. Maar dat is echt zo. We noemen alle twee met Solaris, het is gewoon mijn broer. Embo. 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 Vinden er een paar. Zitten er hier Pokémons? Heb jij hier Pikachu gevonden? Maar nee, dat was een grapje. Waarom jij nou, jongen? Als ik Pikachu gevangen had, dat mijn gsm al lang verkocht en naar het buitenland verhuisd, hoor. Die vindt hij grappig, hè? Ik kom speciaal van Antwerpen naar Kortrijk voor Pikachu te vangen. En dan zit hij hier nu! We gaan de was ophangen. We gaan de was ophangen. De draad beneden ook. Oké, wacht. Bossa! C'est bossa! Doe mij maar na, oh, ik heb een nog beter idee. Ja, zot geworden of wat, jongen? Hey! Dat is mijn vader hier. Bo gaat die knuffels geven. Ja? Ja, Bo gaat knuffels geven. Ik ken dat man, die altijd knuffels. It's a documentary. Yeah. New friends. Wat vonden jullie van de gratis knuffels? Jij hebt er niet goed van genoten, jij, hè, Johnny? Hij is er juist op zijn knieën gaan zitten verboden en Bo heeft hij gewoon de rug toegekeken. Ik ga niet meer. Wat vinden jullie van Heartbreakers? Heartbreakers? Ja, zo weer. Zoiets. Shoot. Dat is show. Mocht er altijd het niet hebben. Speel jullie Pokémon? Het zal zijn sowieso. Spelen jullie Pokémon? Wat is jullie sterkste? Laat jullie sterkste Pokémon eens zien. Deze. Weer al Nicki Minaj. Nicki Minaj. Ja. Emilio, ken Dat is deze de sterkste. En welk level ben jij? Ik ben level 5. Exact. High five voor iedereen. Oh. Maar ik krijg niet net een box. Ik krijg niet een box. Hey! Fucking hard.
Hardbreken. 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 Je legt er nog bij. Hoe je was. Oké. Hey, het is Nanneke Rek. Eerst en vooral, sorry. Kun je als je het uitgekeken hebt tot hier uitgekeken hebt, respect, echt waar, dikke duim. Over een duim gesproken, je hebt mij nu al een blauw duimpje, omdat ik het heb uitgehouden met die gasten. Waarom verdienen jullie een dikke duim? Heb net 10 minuten van je leven verspild aan deze video. Ik wou echt dat ik ze kon teruggeven, maar helaas kan ik dat niet. Anyway, vond je het geen tijdverspilling en vond je het toch leuk? Vind je het leuke kerels? Mag je dat altijd laten weten. Misschien dat ik later nog een video maak met deze guys. Sowieso wel, want Emilio is dom geweest en heeft gezegd dat namelijk zijn make-up mag doen in de video. Dus Emilio hangt er aan event. Als je het zegt tegen mij, vergeet ik kijken. Ja, oké, ik heb een geheugenverlies, maar zo'n ding vergeet het niet als het op video's aankomt. En jij nog nodig, Noah? Ik moet kaka doen. Oké, doe maar kaka. En anders ja. Noah, waar ben je boven? Lona, stop met aandacht zoeken. Ik ben een video aan het maken. Anyway. Lona! Altijd aandacht zoeken. Oh. Anyway, die guys zijn al veel op mijn Snapchat gekomen. Misschien komen ze er nog op. Dus voel mij zeker toe op Snapchat. Het zijn leuke kerels. Volg ze zeker op Instagram. Wil je dat niet doen? Geen enkel probleem. Zolang dat je mij maar volgt op Instagram. Volg mij ook op Twitter. Like mijn Facebookpagina. Zeker ook abonneren. Oh, welke kleur in mijn ogen? Oh, zo helder. Zo blauw met witte strepen. Dus moet je een blauw duimpje geven. Als je dat allemaal gedaan hebt, de andere links staan hieronder. Ik ben aan het leunen tegen de muur, hè. Fucking Thug Life. Nog een keer sorry, hè. Van die 10 minuten van mijn leven. Ik wou echt dat ik jullie kon teruggeven, maar helaas niet. Dus ja, jammer dan. Doei. Haha. Never ever meet another cracker so frosty.